het terrein van City of Dance, dat weten veel jonge mensen. Ja, daar kijk je dan eigenlijk op uit, daar, ja, zo, ja. Bij het derde doek. Ja. Dus hebben hier dan links is de silo en de, van het industrieterrein. Ja. En dan loopt het zo helemaal door. En hoe lang ben je hier mee bezig geweest? Want ik was hier vorig jaar zomer volgens mij. Hoe lang is het geleden? Ja, iets. Vorig jaar mei zoiets? Ja. Een periode van 2 jaar en dan 1 dag in de week. Dus zeg 100 dagen. Ja. Ja. Maar het is echt een enorm ding, want het is 25 meter breed. 25 meter breed en 3,5 meter hoog. Ja, dat is toch echt enorm. En wat ik er wel mooi aan vind is dat het, je ziet heel veel moderne elementen inderdaad zoals het is. Want jij werkt vanaf hele grote foto's. Ja. De monumenten van de stad, dat is ook klassiek natuurlijk. Ja. Ja, ik heb het uitgangspunt was een oude gravure van 400 jaar oud, 350 jaar oud. En om dat aan dat beeld te refereren, met een open veld hiervoor, met een enorme plas licht ervoor. Ja, dat bestaat niet meer, want daar is nu de gevangenis. Ja, precies. Dat zijn die beelden dat je ook die molens ziet? Of zijn dat niet die... Nou, dan heb je... Precies, ja. Dan zie je dus... dat heet Middelburg vanaf de zuidzijde gezien. Ja. En om aan dat beeld te refereren, moest ik dus eigenlijk naar de oostzijde. Want daar bestaat dit beeld met die koeien en dat land ervoor. Echter, de interessante of markante gebouwen... zijn dan eigenlijk in één lijn. En op die andere staan ze meer verspreid. Ja, goed, compositorisch kon dat gewoon niet anders. Omdat ik die werkelijkheid toch altijd wil schilderen. Maar nu vraag ik me ook af. Hè, dan, nu staan we inderdaad in de machinefabriek in Vlissingen. En daar is altijd, daar is al jaren gedoe over de timmer- en de machinefabriek. Eigenlijk het hele gebied hier. Ja. Panorama Walcheren is hier gehuisvest. Maar mocht dit nu ooit nog een andere bestemming krijgen, bestaat er dan ook een kans dat dit mooie werk naar Middelburg komt? Want we moeten ons richten op een plan B. Dus dat hebben we wel, maar laat ik zo zeggen, we hebben een plan B. Ja, ja. En ook wel een plan C. De kans bestaat ook dat we hier kunnen blijven, na de verbouwing, onzekerheid. Ja. Maar, Jo, nu is het ook zo. Je bent op dit moment aan nog een Middelburgs paneel. Zeg ik het goed als ik paneel zeg of een doek? Ja, het is een doek, want het is het ambacht van doeken prepareren en opspannen. Dat doen wij ook allemaal. Dus ja. Een paneel vind ik dan, doet het dat ambacht eigenlijk tekort. Heel goed. Ja. Maar het doek, je bent nu met het blauwe uur ben je bezig. En dat is Middelburg in de avond. Mogen we dat ook zien? We gaan kijken. Ja, dat is heel goed. Let ik mee. Ja, hier hebben we het. Ja, en dan valt natuurlijk mijn oog, dat is niet geheel toevallig, valt op de gevel van mijn stamcafé, 77. Ja. En de Tin Pan en de Brooklyn en de Zanzibar. Maar die herken ik ook meteen aan het, toch het Heineken reclame die daarop zit. Ja. En daar Bommel en het Vathuis. Maar ik vind overigens dat die kroegeigenaren best wel bij mogen dragen aan ons. Kijk, dat is een zakenman van het gezelschap. Ja! Dit is het miniatuur. Dus hier hebben we de oorspronkelijke foto. Dit is de foto. Dat weerspiegelt een beetje hier. Dus. Ja. En aan de hand van die foto maak ik altijd een miniatuur om de kleur te bepalen. Je ziet ook nog een bord staan van Middelburg 800. Ja, die schilder ik er niet in. Nee. De titel van deze opstelling is Het Blauwe Uur / De Jarige Stad. Ja, precies. Dus in die zin refereer ik er wel aan. Maar goed, aan de hand van die foto's maak ik een miniatuur, dat is deze. En dit, je zou kunnen zeggen, dit is mijn palet. Dit schilder ik ook met een palet. Als ik dit goedkeur, dan ga ik emmers mengen. Daar investeer ik ongeveer 3 dagen in. Om alle kleuren te mengen, opdat ik alleen maar hoef te dopen en te smeren. Ja, precies. En voordat ik zover ben, maak ik eerst weer een tekening. Je ziet de rasters er nog doorheen van... die ik ook op de foto's heb staan en ook weer hierop in dezelfde verhouding. En dan maak ik een toonschildering in rood-bruin en dan hier overheen om te kleuren. Dit is... want dat ben je daar dus al aan het doen. Kijk, hier zie je inderdaad die lijnen en... Ja. En daar ben je al... Oh, kijk, dat niks. Heel aan het kleuren. Ja. Ja, het toeval wilde iemand merkte dat op dat ik begon met deze. En dit is het
wat ik begrepen heb, het oudste huis van Middelburg. Is dat zo, ja? Ja. Ik weet dat het super oud is. Dus, ja. Vroeger het herberg Sint Joris, en dat gaat in ieder geval terug tot de 15e eeuw, maar... Of 16e. Nou ja, maar ook. Dat ik met het oudste huis begonnen ben, is dan wel misschien... Maar jij vertelde ook nog over die kleine ansichtkaart die je hangt. Ja. Die heeft ook nog als een soort inspiratie gediend, toch? Of gewoon dat, is inspiratie. En welk schilderij is dit dan? Dit is een schilderij van Vincent van Gogh. Het café in Arnhem. En dat was eigenlijk de aanleiding om iets dergelijks, het nachtleven, of een nachtelijk tafereel te gaan schilderen. Ik probeer ten aanzien van alle opstellingen die er zijn, dat zijn er nu 8, steeds te verrassen. Ja, ja. Dus dat je elke keer weer in een andere landschap stapt. Maar ik zie dan dat je inderdaad in de schildering neem je ook de sterren die je... Ja, die heb ik er maar bij bedacht. Ja, ja. Om het toch een beetje te romantiseren. Ja. Ja. Ja, anders kan je net zo goed naar een foto kijken. Hey, maar als je nou met deze klaar bent, komt hij dan naast het andere doek van Middelburg? Of? De ruimte, naarmate we groeien, wordt steeds beperkter. Dus daarin daar moeten we gaan schipperen. Waar zie jij het nu uiteindelijk belang, of weet je het gewoon simpelweg nog niet? Ja, ik weet het niet. Ik heb wel een droom waar ik denk dat het beste zou uitkomen, maar ik weet niet of dat gaat lukken. Nee, nee. Ja, en daar kan ik maar beter niks over zeggen. Oké, okay, ja. Ik wou het al bijna graag maken. Ja. Ja. Maar het is wel te gek. Ik denk dat deze inderdaad te gek wordt. Nou, dankjewel voor je toelichting en succes met het komende jaar. Met, ja, en komt allen. Ja. Want zoals het er nu naar uitziet, de toeristen die weten ons te vinden en de Zeeuwen ook wel, maar dat is nog steeds niet genoeg. Nee, en het is dus zo, welke dagen zijn jullie hier geopend? Vrijdag, zaterdag, zondag en maandag. Ja, ik wou zeggen. En dit is maandag, ik ben hier aan het werk, je kan gewoon... Mogen mensen hier ook gewoon binnenlopen? Mag gewoon binnenlopen, ja. Nou, dat is heel goed. Dankjewel. Alsjeblieft.